Het gaat gebeuren, jongen. Is het spannend, Kobi? Nou, een ambitie altijd, hè? Maar ik heb er ook wel heel veel zin in. Als ik hem dan in die baan zie, dat is altijd wel een kippenvel moment. Hij gaat dit hier voor het eerst in de lange lijn met Jelmer Chardon. En Jelmer brengt hem elke keer voor. Maar hij maakt nou, omdat hij nou de goede leeftijd heeft, maar hij voor het eerst in de lange lijn. Dus dat is ook wel weer extra spannend. Maar ik denk dat het voor hem heel goed gaat uitpakken. Want dan rent hij toch even wat beter, denk ik. Maar wat is deze keuring voor je? Nou, dat is heel belangrijk, want dat bepaalt wel een beetje hoeveel dekkingen als krijg dit hier. Maar hoe beter hij dat, hoe meer dekking ze Ja, krijgen? ja, dat is wel vaak wel zo. Dus je moet er hier eigenlijk in de picture rennen. Nou, wie het heeft gewoon zo, dat gaat hij wel. Het is hem echt. Ja, het is hem echt. Ja. Ik heb hem gecontroleerd op chipnummer, dus dat klopt precies. Wietse, Fjouwer, Size 12. Wietse, Fjouwer, Size 12, dat is hem echt. Dus, ik denk wel van u dat dat wel klopt. Ja. Dus, Wat voor dag is het voor jou? wat voor dag is het voor mij? Ja, wel mooi dag. Hè. Zou wel, maar gewoon druk. Ja, gewoon druk. Ja? Ja, echt druk. Ja. Ja, maar wel leuk. Het is wel leuk gezellig. Ja. Het is wel, Maar druk in de zin van alle hinders controleren? alle hinders controleren, alles in juiste baan leiden, alles met juist naar binnen. Dus ja, zo. Oh, pas erop. Oh, ik ben heel wel eens hier en dat ik dan echt heel zagrijnig wie van de zenuwachtig liep. Want dat heb ik net meer. Nou, zet hem op, hè. Wietse Fjouwer Size 12, we hebben van de week ik in Heersje kennen. Ja, Kobi Kruis die ging al heel vol inspanning hier aan de van de piste te zien. Nee, haar Wietse. En voor deze gelegenheid heeft ze het voorbrengen uitbesteed aan het team van Jelmer Chardon. Maar hij moet er nog even in komen. Maar ik denk dat hij hem direct wel pakt. Ja. Een hele acceptabele presentatie. Praktisch geen fouten er net uit. Heel regelmatig. Top. Ja? Ja. Hij doet dit beter dan zo'n hoor. Ja. Ja. Ik vond sterk achterbeen, mooi voor, mooi eruit. Ik ben heel dik tevreden. Ja, hè? Ja, ja, Maar Joost zit hier de hele dag op de tribune? ja. Ja, Je komt er net achter. nou misschien straks eventjes, maar hoor het net. Het zit hier hartstikke mooi, ik heb het mooi zien. En ik gewoon genieten in deze dag. Waarom brengt ook Wietse voor? Ja, wij hebben goede kunde aan Kruis. En hun laten de hinders altijd bij ons trainen. Ja, ze dan met Wietse ik voor de dienstkeuring. Ja, en dat doet toch wel even. Ja, maar volle plezier. Ja, hè? Maar Ja. je bent geen concurrent of zo. Helemaal net. Nee, Nee, hè? we helpen elkaar. Dat is dat- volle beter. Ja, dat is mooi. Maar de ringmeester erop, Wietse Mademani. Hier. Kijk goed hè? Ja, mooi hè? Nou, nog even stappen. We hebben dus nog even goed zien hoe goed dat ze stappen kennen, hoe mooi ze erop steren. Het is altijd wel een beetje spannend dit moment. Er waren 2 hengsten die voor ons eruit sprongen. En dat was 454 Tjalle en dan ook 461 Wiemer. Hij zit net in de prijzen, maar zijn 12 uitzicht voor de kampioenskeuring, daar zit hij net bij. Dat had ik net verwacht. Ik ben dik tevreden. Top, jongens! Het is toch wel een mooie dag, maar ik jong, als ik thuis ben, ik ben blij dat alles achter de rij is. Ja, het is wel spannend. Dit was spannend. Wat doet het jou als jouw Wietse dan Wat emotie hè, van Ben. Ja? Ja, Wat doet jou wat? ja, ja, maar ja,
gewoon, het is een topdagen voor die van mij. Ja, zo vind ik het. En Aas nog even onder het zadel. Is dat iets speciaal? Dat is heel speciaal en dan krijg ik commentaar. En dat is even mooi te jaren hoe hij dat doet. Dit hebben ze nu het eerste jaar dat ze dat invoeren, dat ze dus de hengst onder het zadel laten zien. Toch wel redelijk spannend hoor. Ja, dit kun je niet oefenen. Je kan niet in zo'n baan even een keer ergens met hem trainen met zoveel mensen. Dus je weet niet hoe ze helemaal reageren. Maar we gaan er ook van genieten. We hebben er wel zin in. Ja, want Ries vaker met hem, hè? Ja, ik rij hem op wedstrijden, dus we kennen elkaar wel. Maar in zo'n ambiance weet je toch niet hoe het allemaal komt altijd. Wat is het teamwork? Hoe moet ik het zien? Wat doe je dan? Ja, ik heb eigen stal en donker broek en ik doe dan niks anders dan de hele dag paarden trainen. En wedstrijden hebben wel allemaal rassen ook verschillende, dus Friesen en WPN'ers. Krijgen zo dadelijk een mooie presentatie van de Sport Elite Stamboekhengsten. In de eerste groep zullen 3 hengsten hun opwachting maken. Voor Wietse is het dan een heel speciaal moment, Joert. Ja, nou voor ons allebei eigenlijk. Omdat we dus ook vandaag ons laatste ritje maken. Hierna gaat hij eigenlijk, of een beetje met pensioen, hij wordt nog wel gereden. Maar wij gaan eigenlijk de sport uit. Dus wij gaan vandaag nog proberen te shinen. En dan is het daarna ons afscheid. Ja. En hoe is dat voor jou? Ook wel bijzonder. Ik heb heel erg van hem genoten de tijd dat we samen gereden hebben. Maar ik vind het ook wel heel fijn voor hem dat hij straks gewoon lekker meer paard kan zijn en ook gewoon de verdiende rust die hij krijgt. Ja, dat vind ik ook wel heel fijn voor hem. Dus. Het hoofd is mooi naar links gesteld, maar blijft daarbij heel goed verzameld en mooi doorspringen. Want dat is dan de kunst. Hier in de pirouette naar links. Zitten, sluiten, draaien, zitten, sluiten, draaien. En weer mooi eruit. En dan weer een paar pasjes naar voren. Kijken dat hij wil. En dan vertrekken. Die go. Dit is de laatste keer. Wat bedoelt hij dat? Nou, dat doet hij wel. Gewoon zo. Ik ben heel trots. Ik ben zo trots dat hij dit bereikt heeft. En hij houdt u zoveel plezier en vooral mij. Ik zou een goede baan en als je dit dan ziet, dan is het gewoon geweldig. Ja, echt heel mooi. Dan dit het laatste optreden in de subtop, dan dat doet hij wel wat. Ja. Goed zo, daar gaan ze nog één keer, dames en heren. Laat uw handen warm worden van het applaus, want ik krijg het warm van deze kwaliteit van die paarden. Wat mooi. Prachtig. Nou, we hebben genoten in ieder geval. Topper, hè? Ja. Spannend. Ja, we gingen haast wel los met de dekkerij en ik denk dat hij geniet hier op zich ik wel van de sport, want hij maakt een heel graag werkje. Maar dit is wel zwier en wat rustiger rond vindt hij vast, ik net erg. Kan hij mooi haast weer mooi op het plan rennen, dat vind ik mooi. Dus geweldig.